Nice kill, nice kill. Nice kill, alle twee dood. Jij ook, op je vest. Bang. Ja, rood! Hop, hop, hop! Hello allemaal, welcome back. Today it's a bit different movie. It was a small group, so we had no fast actions and big kill streaks, but it gave me a good opportunity to pistol snipe. I hope you enjoyed this compilation. Pak, ja. Pak hem mee. Ik neem ook een. Dit man! Oh. Ja. Nice. Ja, pak hem mee, dit man! Ja, sorry, die eerste was op mijn rug en die had niet gevolgd. Dus... Nee, maar ik kwam hem, dus ik liep eigenlijk hem. Ja, wel. En dan schoot ik op mijn rug en dat had hij niet gevolgd. Ja, dat kon me wel. Je moest snel zijn, hè, Christophe. Ik had die voordat hij pakte, op zijn rugzak. Oh. Ja, mooi! Dit man!
Hit, mooi. Net man. Lekker man. De hitman. Ja, ja. Kijk naar door. Kan ik door? That was it for today, my friends. Make sure to let me know if you enjoyed this kind of footage or if you didn't. Don't forget to like, subscribe if you haven't done it yet so you don't miss out on future gameplay. Hope to see you all here on my Facebook or Instagram page, or even better, in the field.